achter mij de ingang van Festival de Ballade. Wij gaan daar een kijkje nemen dit weekend. Ga je mee? Want ze zijn al begonnen. Omdat ik een ticket heb, hè? En de vele gezelligheid en de magische sfeer die hier hangt. Zijn nou de magische sfeer? De magische sfeer. Ik kom hier ieder jaar weer en ieder jaar is het groot feest, toch? Het is natuurlijk een beetje ons, kent ons. Jij bent hier in Terneuzen op de Ballade. Ja. Maar jij komt uit Zeeuws-Vlaanderen, hè? Ja, dat klopt. Ik kom uit Oostberg. Ja. Hoe is het om hier in Terneuzen op de Ballade een set te kunnen spelen? Heel leuk. Dat ontbrak nog aan mijn lijstje. Omdat ik niet veel hier draai. Dus ik ben heel blij dat ik hier heb mogen draaien. Want voor de mensen die jou nog niet kennen, waar kennen we jou van? Ik ben Hazel en ja, je kan me ook wel kennen als een DJ. Helemaal leuk. Ja. Jij zegt net, deze ontbreekt nog op mijn lijstje. Wat ontbreekt er nog meer op jouw lijstje? Ja, wel wat. In heel veel festivals nog die ik wel graag zou willen. En ook in het buitenland. Dus daar zijn we ook naartoe aan het werken. Ja. En Tomorrowland ontbrak, maar die staat dit jaar op. Dus daar ben ik heel blij mee. Dus dat is echt heel tof. Vorig jaar vroegen wij Therese of ze goede verhalen had. En die had ze. Nou, maar dan waren het hele hokje van binnen was met stront gevingerverfd. Dit jaar gaan we het nog eens een keer vragen, want ze zal vast nieuwe verhalen hebben. Wij waren op een festival, komt een man en die ging ook steeds bij de vrouwen. Maar ja, dat maakt ons niet uit, want wij doen niet aan mannen en vrouwen. Dat is gewoon één pot nat. En dat valt dan mij valt dat op. En die ging best wel vaak naar de wc, had een beige broek aan. Dus oké. En op een gegeven moment komt hij met die beige broek uit die wc. En ik zeg tegen een van de anderen, ja, daar waren anderen bezig. Ik zeg, heeft hij daar nou een bruine vlek achter op zijn broek? Ja, volgens mij zit haar, verdomme, die vent die heeft volgens mij vast in zijn broek zitten kakken. En ik was ondertussen een rondje aan het maken en hij loopt weg. Ik denk, die broek die was toch beige? Toen was die lichtblauw. En wat natter. Dus ik denk, hè? Maar goed, ja, oké, je gaat met je rondje verder. En toen was ik de wc-bril aan het afdoen. En toen werd mijn doekje lichtblauw. Dus wat had die vent nou gedaan? Die had dus zijn broek proberen te wassen in die dictie waar dus al de zeik en de poep in zat. En toen werd die broek natuurlijk lichtblauw. Dat ik dit, dat ik jou, dat ik niet dacht dat ik dit, dat ik jou, dat ik niet dacht dat ik. Lekker bezig, dit gaat helemaal. En aan die kant ook goed, allemaal goed, ja. Ik heb zin in de zomer, man. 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 Ja, die was makkelijk, die was makkelijk. Dat geloof ik wel dat het goed kan. Voor degenen die jou niet kennen, wie is Yannick? Nou, ik ben Yannick, ik ben een volkszanger, ik ben 14 jaar oud. Mijn passie is ook zingen. Waarom zing je graag die volksmuziek? Wat trekt jou daarin aan? Ja, ik vind de Nederlandse vibe wel leuk. Ja, ik vind de Nederlandse vibe leuk. Hoe voelde dat toen dat jij het bericht kreeg dat je mee mocht zingen? Dat je hier op de Ballade mocht staan? Raar, want ik dacht van hoe is het gelukt eigenlijk? Maar
Ja, het was ook wel weer fijn, hè? Want je leert meer mensen kennen hier zo backstage, je leert meer mensen kennen op het veld. Je vindt het leuk om te doen, dus ja, het is belangrijk om je dromen ook te delen met anderen. Heren, waarom zijn jullie op de ballade? Bier! Op die leeftijd al, dat kan toch niet? Dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. Bier is Altijd lekker. altijd lekker, ja, natuurlijk. Maar waarom komen jullie nog op de ballade? Gezelligheid. Voor de muziek en gezelligheid en vrienden. Lekker met de vrienden zijn. Gezelligheid en inderdaad om mijn oude bekenden weer te zien. Dus ja, vanzelfsprekend eigenlijk, hè? Ja, dat denk ik wel. Maar Ja. komt u dan ook elk jaar? Nee, het is nu de derde of de vierde keer dat ik kom. En dit was een cadeau voor Vaderdag met de kinderen. Dus ik ben hier met mijn kinderen met aanhang. Leuk. En ja, helemaal gezellig. Dus kijk. Komt u ook nog voor een bepaalde artiest of gewoon alleen voor de Nee, gezelligheid? ik kom eigenlijk voor de gezelligheid. En wat er optreedt heb ik zoiets van, nou, prima. En ja, Geniet ervan. kijk. Het fenomeen van dit moment. Orgeljoke zit hier van achteren in de kleedkamer. Zij gaat straks optreden in de tent op de ballade. En we gaan natuurlijk even kijken. En zoals je ziet, dit had zo in het WK moeten staan hè, in Amerika. Maar nu staat er zo voor jullie hier. En ik heb ook allemaal het oranje aangedaan. Joke, jij bent op dit moment een enorm succes. Wat vind je daar nou zelf van? Ja, ik kan het nog steeds niet geloven. Wat ik nog steeds heel bijzonder vind, dan ben je 77 en 80% is jong, wat daar staat te juichen voor je en mee te doen en mee te springen. Ja, het is nog steeds te gek voor woorden. Dat ja, kan je gewoon niet achterkomen waarom. Het is een gunfactor of misschien omdat ik moderne muziek speel. Maar ja, het doet me zo goed dat jong en oud verbindt. En dat vind ik het mooie aan wat ik doe. Wat zou jij aan de jongere generatie mee willen geven? Dat je altijd moet doen wat je hart je ingeeft en waar je denkt dat je gelukkig van wordt. Dat je geen werk gaat doen wat je denkt nou ik moet het doen, maar probeer altijd te voelen, luisteren naar je hart. En muziek, dat vind ik, dat hoort er eigenlijk erbij. Als je een beetje in de put zit of depressief, dat zijn ook veel jongeren heb ik begrepen. Ga een muziekinstrument doen, maakt niet uit wat, desnoods blokfluit. Maar het maakt je zo gelukkig. Ik zing hiernaast ook nog in een koor en ook dat maakt me gelukkig. Dus muziek, dat heelt. Voor iedereen, voor jong en oud. Voor degenen die jou nog niet kennen, wie is RJ? RJ is een elektropopartiest uit Zeeuws-Vlaanderen, uit Hulst. En ik schrijf emotionele nummers die vooral gaan over kwetsbaarheid en jezelf kunnen zijn en daar kracht uit kunnen halen. Hoe vond je het om hier op de ballade te staan? Want het is voor jou volgens mij een eerste keer hier op de ballade. Ballade is voor mij de eerste keer en ook wel echt een victory, omdat ik nu best wel veel Zeeuwse festivals heb gehad. En dat stond toch echt op mijn lijstje om ze allemaal een beetje de bekendere te hebben. En ik vind het gewoon super tof geregeld. Hele goede organisatie en ik vond het hartstikke leuk. En ik hoop het publiek ook. Nou, op de ballade kom je altijd 1000 bekenden tegen. En je komt eigenlijk ook niet aan bieden. Ik ben hier al bijna een half uur en ik ben nog niet bij de bar beland, omdat je zoveel bekenden tegenkomt. En dat maakt de ballade nou eigenlijk echt zo mooi. Omdat je gewoon met elkaar gezelligheid hebt, Juist, denk ik. eigenlijk wel. Mevrouw, waarom komt u naar de ballade? Ik ben al vanaf 2017 ben ik al aanwezig. Gewoon gezellig, hartstikke leuk. Vanaf het eerste moment super. Leuk, lokaal, gezellig. En zijn er ook nog artiesten waar u speciaal voor komt? Ja, eigenlijk de Lammaquettas natuurlijk, hè. Ja, wie niet?
in alle mee. Oceanen, iedere zee. Kampioen bij Rooibos. Wat een feestje! Broeders en zusters, hoe is het? Oh, mijn lievelingszin in Zuid-Vlaanderen is dat als hij in nergens in Nederland is. Hij vraagt hoe is het en dan het antwoord op het gemak. Heerlijk, je ziet toch niet het manjana van Noord-Europa, dames en heren, welkom. Wie deze alternatieve kerkdienst en plezier dat u zo welkom dat u allemaal bent gekomen in grote getalen. Een aantal weken geleden dat tragische ongeval gehad met die kinderen van de Waranda in Axel. Ik hoef het u niet uit te leggen. En dan zie ik gewoon familieleden met die kinderen die dan een broertje of een zusje hebben verloren, zie ik hier wel van het weekend op de ballade. En dan zie ik toch die kinderen genieten, lachen en zingen. En dan schiet ik ook vol, dan schieten de tranen in mijn ogen. Maar dat is ook één ding. Lieve mensen, waarom we dit doen, hè? Het is samenkomen en net een verdorie wat aan de hand is, dan steunen we elkaar. Stilte is niet het moment voor de ballade, maar geef die kinderen even een daverend applaus, mensen. Want dit is echt make me feel my love. Complimenten voor dit applaus. En daarom, dames en heren, nu zuster Bente. Geef ze een applaus, onze 16 jaar. Thank you.